praat je niet? Ergens. Ik hoor u nog zeggen van 5 minuten. Die draad hangt er. Ja. Wat moet ik doen? Kun je terug op de bench, want ik moet op zijn, ja? Oké. Op, ja. Tafel weg. En dan kijk het zo op dat bestuur. Zou dat bestuur eens moeten bezig zijn? Dat komt niet op Facebook, hè. Ze zouden dat bestuur eens moeten bezig zijn. Allee, ik wou juist de verbouwing nu, op zoek naar de draad noemen. Ja, censuur, hè. Echt, Martin, mag het er niet op? De draad. Oei. Wat? Ik zit allemaal op een plafond. Dan kunnen we dat er niet scheef eruit halen?